Titos no guarda e luna di jullie llega pa caba. Pa sombra e dia ei, shisha que conta mundo cos. Kubo por bira, turlo que bomeske. Sheena, Nota importa kubota mucha homber of mucha mui. Pa bohasi e profissão tibo sonho realidade. Sheena. Tito! Ikaw ba talisan to? Me tá lisando conta assim dushi fora de e-book bonita aqui. Tito, din e-book aqui din diferente conta. Que tem cami de mundo de fantasia. Tito, se botambe que lessa e-book bonita aqui, por passa livremente na Biblioteca Nacional Corsol, para bofia cerca-nos, pero bo me certa membro. Oh, Sheena, pero não está com misa papia, não está live, não está live. Bon Bom tarde, Muchinang! Bom bini, aqui na cerca nos a tarde de cuenta. Mucha nang nos a tarde de cuenta, camino bastante escucha, hopi cuenta. Mucha nang mi nombre tari Sheena Maduro, pamita placer de estar junto com boso, awe tarde na a tarde de cuenta. A mim tá Tito Ansano, to para mim também tá grande prazer de porta aqui não, para sobre mim tá claro, para mim também escuta conta e desfrutar de educi a tarde aqui. Awe, nós temos visita de dokter, nós temos schrijver, autor, que menta hopicos nós vamos escutar awe. Então, nós vamos começar, mesora muito não, nós vamos começar com apresentação tremendo de grupo de arte Drazans. Pombini. Welterusten, mama. Ik kan helemaal niet slapen. Die rotberoepentest. Iedereen weet al wat hij later worden wil. En ik heb nog geen idee. Misschien een ballerina. Of chirurg. Secretaris. S'nachts droom ik zelfs over de beroepentest. Het is een nachtmerrie. Al mijn klasgenootjes weten al precies wat ze laten worden. Ik word later vuilnisvrouw. Ik hou van stank en viezigheid. Ik vind een vuilnisman en samen eten we stukjes afgeknopen kip uit de vuilniszakken. Alleen, ik heb nog wel een vuilnisman nodig. En ik word altijd superheld. Dan vlieg ik over alle daken en sta ik in de vetste kranten van Curaçao en alle steden. Ik word stuntarts. Dan kan ik de hele tijd in mensen hun monden kijken en vervelende mensen gaatjes boren. Mwahahaha. En wat doe jij dan? Beroepentest. Hobby's. Uitslapen en in bed liggen. En je talenten? Uitslapen en in bed liggen. Waar wil je later rijk van worden? Uitslapen en in bed liggen. Het enige wat jij wil is uitslapen en met je knuffel in bed liggen. Slaap op. Ik weet het. Ik word professioneel slaper. Wat? Huh? Dat is geen beroep. Dat kan niet. Dan lig ik de hele dag in bed en word ik slapend rijk. Wakker worden! Wakker worden! Wakker worden! Het is nu tijd voor het interview met de dokter. Ja toch, Tito? Ja! Ja, hoor ik hier ora para nos bangasi interview com nos dokter Tena Holanda, dokter Trinidad. Noah, Nina. Hi dokter. Hi. Hallo? Oh.
de eerste vraag. Bent u wel eens in lach geschoten terwijl u iets serieus moest vertellen? Heel vaak eigenlijk. Ja, ik heb altijd een beetje slappe lach. Dus dan kan dat soms wel gebeuren. Ja, klopt. Wat is het leukste aan uw beroep? Nou, ik werk met name met kinderen tussen 0 en 18 jaar. Maar de meeste kinderen die ik zie zijn tussen 0 en 4 jaar. En het is gewoon super leuk met de kleintjes werken. En je volgt ze, je volgt hun ontwikkeling. Je kan gesprekjes voeren met ze. Dus eigenlijk gewoon zien hoe kinderen gezond groeien. Dat vind ik leuk. Heeft u wel eens gedacht van, nou, nu wil ik gewoon niet meer aan dit beroep werken? Tijdens mijn studie heb ik wel een paar keer dat gedacht. Hè? Maar je moet gewoon dat vinden wat je leuk vindt. En omdat geneeskunde heel breed is, was het in het begin dat ik dacht van, wat wil ik nou worden? Je kan chirurg worden, je kan huisarts worden. Het is zo verschillend. Maar als je eenmaal dat vindt wat jij leuk vindt en wat je aanraakt en aanspreekt, dan ga je er gewoon voor. Wat vindt u het meest stomme om te doen als dokter? Administratie. We doen heel veel administratiewerk. We moeten heel veel dingen typen in computer. Het is sowieso heel belangrijk, dus dat weet ik ook wel. Maar het kost je soms veel meer tijd dan de tijd die je met je cliënt of patiënt zelf besteedt. Dus als ik iets stoms moet noemen, dan zou ik dat stom noemen, ja. Wat gebeurt er als een kindje begint te huilen? Nou, dat gebeurt altijd bij mij vaak, omdat wij vaccinaties geven aan kindjes. Hè? Maar gelukkig staan de ouders ook bij. Die kunnen de kinderen lekker oppakken. En als een ouder dan net even weg is, dan kan ik het kindje zelf oppakken. Maar meestal staan de ouders er wel bij. Welke patiënt is u het meeste bijgebleven? Het was tijdens een stage dat er een baby heel vroeg was geboren. Want die zat alleen maar 24 weken in de buik van de mama. En dus dat meestal als de kinderen zo jong en zo vroeg geboren worden, redden ze het niet. Maar dit kindje heeft het wel echt gered. En dat ga ik nooit meer vergeten. Het is heel mooi. Heeft u wel eens ruzie met uw collega's? Nee. Wat gebeurt... nee, jij bent. Ja. Ga jij maar. Nou, oké. Ja, oké. Ja. Is het niet soms eng om in een ziekenhuis te werken? Eng niet, maar er gebeuren inderdaad heel veel dingen. Ik werk nu niet meer in het ziekenhuis, dat moet ik wel erbij zeggen. Ik werk als jeugdarts en dan werken we buiten het ziekenhuis. Net als je een huisarts hebt die ook buiten het ziekenhuis werkt, werk ik ook buiten het ziekenhuis momenteel. Maar ik heb wel hiervoor in het ziekenhuis gewerkt. En het is wisselend, hangt er vanaf op welke afdeling je zit en ook wat er allemaal op die dag gebeurt. Dank u wel. Dank u wel. Dankie, Dr. Rowan. Dankjewel, Nina en Noah. Goed zo. Dus ahora aqui nós trabalhamos um cuenta. Dr. Trinidad gaat even voor ons voorlezen. Dus kom snel. Groot applaus voor Dr. Trinidad. Nou, middenweek contamos na un cuenta. En to su nombre ta Lau in het ziekenhuis. Lau ta ding hospital. En to moet je naam, besanta bangwa kumi awor. Kombini Lau ta ding hospital. Para nos bangwa mesora. Lau taba ta kore su bicycle tushi sinaki den parque. E de repente, ada
Lau akaya bau isupia tasi masya dolomes. Eti supia tene enota tribi di move supia. Di tanto dolo ku supia tasi. Eta vaca ta kore bing. Eta mira mane. Lau supia tuntiki krom. Enota recht mas. Eta pira mane tuntiki. Eti bocht denje. Vaca ta bisa mesora. Uende llama ambulance. Uende llama ambulance. Ibu Santa Mira e senhora na berda com o telefone em sua mão. Mesora, ela chama a ambulância. Dura rato, prometo que a ambulância chega, pero já leu, lá estava atendendo e a ambulância está vindo. Tatu, tatu, tatu. Assim na tanto bochincha e a ambulância estava assim. Ninguém não pode perder esse sonido e tu não escuché. E ora que a ambulância chega, e Bruder Nandi ambulância mesora abaixo para binguak e pia bila. Nan abisa law. Nós temos que pia de spalk, nós temos telefone, já assina e não tá move mais e logo por ti menos dolor. E no momento que nan hinke de ambulância, nan tabay hospital kuni. Nan amara law supia pon spalk na supia, nan a ise pouco pone ribe brandkar, e assim nan corre law by hinke den ambulance. Tatu, tatu, ata nan tabay ambulance corre ribe kaya, passa bay, panam por bay hospital. Lau ta ora paso supia ta si masya dolomes. Lau que mesora pa não hak supia paso eno porco e dolo de supia. E bruder di ambulância disse tranquilo, lau tranquilo. Nos chega ao hospital vez e dokter tawag bopia mesora. Assim nang sige corre para poriega hospital. De maneira que nang chega ao hospital, ata dokter akana bini pabiwak law. Ela chega, ela mira law supia e ela bisele law bopia ta quebrar law. Nos cinco saca potret de bopia. Paso ta mostra o ita quebrar e nos que wak mas niyon ta kom eseita. Ata e zuster Sara, e mes lo hibabo e kamer di saca potret. Pues, zuster Sara, corre e kama di law, paso e kama nan tingwil, bosan tawag e wil nang di e kama nan, assim é mais fácil para não correr e cama, sem lá tem que ser de lanta, cana, vai, permês vai de e camber de operação. Mas na a correr, lá assim, passa de e camber de hospital, e na a e camber, caminha da saca potret. Santa Mira aparato grande, preto e esse aparato para saca potret mais grande mesmo. No momento que não chega para fora, e zuster abisa nang masansota bay pa din e ante que da guarda pa fo. E vaca tem que vestir scorch verde, ya asina ita wanta e raio nang di aparato di saca potret. Nang 30 e bruder e dena abisa law quieto asina. E remita primi ku konopi e mesora nosta saca e potret. Law adru quieto, e não move nem tiki. E com druk riba ekonopi, e potret, awado saka. O Santa Mira den wuki aqui, o Santa Mira, e radiólogo ta sinta klakaba pawak e potret de law. E mesora ela disse assim, supia ta quebrar, e tinko vai hasi operação. Ataki Dios se kama ng tingwil. Paso mesora na nga kore lesin aqui. Zuster Sara a kore law. Pasa den tour e hang nang di hospital. Iyata nang ayega riba e camber di operasyon. Turende destina verde kuplow ko ng kapa riba ng kabis. Klapara. E doktor ko ta haciendo sonho tamete. E cirujano que trabalhasse é operação de lá. E doctor que está fazendo sonha com máscara arriba lá sua cara
E assim lau por pega sonho. E no momento que lau pega sonho, não passei infios também. Se você mira, da elo qual puta colocado em saco aqui na banda aqui na. E daí dem bom man e assim não por passa vocht e também se tem mestre e remédio não necessário via de saco e renda mesora de embolsão. Assim está na a começar com a operação de lau supia. Operação abai bom. Depois de operação, nang ahiba lau de e kamer kunang tayama na holandês uitslaapkamer. E nambo tabay depois de operação, pawarda po binibay, e ora po binibay po bay kamer regular ding hospital. Ding uitslaapkamer, lau tatende piep, piep, piep. Eta bisa, minopodrumis nagiting asina tanto po chincha. Mesora dokter ta bisa awalaw, bota bong lanta, bopurbay, riba bo kamar. Ora atrobe ng takore e kama kusubir na nga sinaki, pasa din iham ng di hospital. Inanta ba hibalaw, riba e departamento di mucha. Inan na ayong kambar palaw, iawar, law ta ferfela sumes paso. Empo move su pieda de hips e tengo que era drumi en que eta blota visa mi que vai cas vaca ta visa no la ganos resumbuki no mi que vai cas no abala ganos bang pinta no mi que vai cas lauta que ta visa aso eta ferfela sumes masha opi mes de hospital pero tengo que un rato para por observar. Assim ela queda gente ora bisa que vai cas e que vai cas. E clop, clop, clop. Da gente bate na porta. Ha, da é zuster Noor. Zuster Noor abi interesse comida palau. Ha, lau abira feliz para so timafti come. Ela é comida. Eu orei, ela põe comida riba mesa. Passou um rato depois, até trobe clop, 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 da quinta bate, de bruder. Passou de bruder a bem, papai lo. Põe ori baki de água, limpa lo su corpa, até lo tá assim chiste com e bruder e disse, ha, me pia si bom polava, você tá den hips. E até na altura o grito na alimento. Depois que lo acaba de banhar su corpa, ela come e você tawag ding wuki e nanang quinta para lur ding wuki e senta temta para lur tem que queda mais largo ding hospital e a ela decidi que tá cama atrás de zuster pewa turmucha puta queda ding hospital desea o eta parada em porta che camber de lo abai come e depois ada toc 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 ta quinta bati. Papa abini, kuruman chiquito di low, pa asina, nan por 13 un regalo pa low y así visita seca low. Y low abira masha contento mes, pasó la mira papa y está feliz ahora, pasó papa y su ruman chiquito te. Esta visa papa masha stur, wak mi pia, esta den hips. Passou assim contento está papa abini. Ang 13 regalo e mesora lau a abri e regalo e ata lau awor ta pinta. Lau ta pinta, masha bonita mes e toc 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 toc. Ta quem ta bate trova na porta. Ta e doctor. Doctor kana 30 e la hanyan lau ta pinta. E ela visa lau, oh, bota pinta bonita lau. Depois ela sigue visa, me tem boa notícia, Pablo. Turcos acá no bom de operação e botem mais de baikas. Lau abrirá feliz e contento. Por fim, me tem mais de baikas. Yes, yes, yes. Lau estava
tá massa contento que te marque vai casa. E bang bang como se foi turcos. Inga turcos de mitas. Bang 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 papa bang bang nos vai. Passou louta contento que te marque vai casa. E ora ei na que turcos de lau inga de tas. E papa busca rolstoel e por corre lau ading. E assim papa avisa orang acaba de kwe turcos. Pan passa a ser que zuster, pan nos chama e zuster Tanki. Ela vai com sua pintura, ela dá uma zuster e ela diz: Masha Danki para cuidar me, Masha bom mês. Pero me tá contente com muito bem casa. Mas agora, me por bem casa tranquilo e dormir para mim mês cama duchesina. E ora é assim não assim, corre e rolstoel den e gang de hospital. Sige passa bij e turhin de kulong mira te bisa ayo met bij kaas ayo met bij kaas ya sina nana sige bij te ora kuna ayega pa fo e lau abai den auto ya sina nana corre para bij kaas e ala fan e quindi acaba non c'è nana. Que dushi cuenta mucho nang. Danke, Dr. Trinidad. Pasa un feliz anoche. Y te después. Ayo. Danke. Mucho nang. Ahora aquí nos debe seguir con dushi cuenta más con nos autor Wina Bombini. Dankie. Ik denk het eigenlijk iedere dag. Wat zou ik willen worden? Wat kan ik nog worden op mijn leeftijd? Er zit al bijna een 6 in die leeftijd. Heb je dan nog doelen? Heb je dan nog wensen? Ik vond de tip uit het toneelstuk straks eigenlijk een hele goeie van jullie. Want die eindigde met: ik word professioneel slaper. Nou, dat lijkt me geweldig. Want als je professioneel slaper bent, dan kun je heel veel verhalen bedenken. Want heel veel van de verhalen die je bedenkt als schrijver, die ontstaan ergens in je dromen. Die beginnen ergens waarvan je eigenlijk het bestaan helemaal niet meer weet. Van hoe kwam ik nou op dat verhaal? En dat is dus een heel onbewust proces wat vaak gebeurt. En mijn naam is Wiene. Ik ben schrijver van thrillers, literaire thrillers, voor wat meer volwassene mensen, zeg maar. 18 plus of zo. Af en toe zit er ook een beetje seks in. Dus het moet wel 18 plus zijn. En mijn thrillers die spelen zich eigenlijk allemaal af op Curaçao. Het is nu een reeks van 3 thrillers. En de verhalen zijn ontstaan op Curaçao. Eigenlijk omdat ik al 30 jaar half hier, half Nederland enzovoort ben. En wat ik zo leuk vond, is om, als je schrijver bent, kun je elk verhaal zo bedenken zoals je het zelf wilt. Je hoeft niets aan het toeval over te laten. Want het toeval heb je als schrijver in eigen hand. Ga ik schrijven over, die journaliste die ging thee drinken bij Avila Beach en nam daar een apple pie bij. Wat zeg je dat? Helemaal niks. Als je zegt, die journalist werd gegijzeld in het Christoffelpark. Het was nacht. En daar moesten we afstand houden van hoe heten die bomen ook alweer als het regent. Wie kan mee hebben? Die bomen, daar moet je niet onder gaan staan. Anyway, je bedenkt zelf hoe het loopt. En jullie wilden wel graag weten een paar dingen over schrijven. Of niet? Wie wil dat? Hoeveel boeken heb je geschreven? Ik heb 5 boeken geschreven. 5 Studelles. Wat was vroeger je favoriete boek? Ja, dat was eigenlijk toen ik heel jong was, Pinkeltje. Oh. En toen ik wat ouder was, Mees Kees. Oh. Die kennen jullie allemaal nog Ja, wel. dat kennen we nog wel. Die wordt nog steeds geschreven, een hele goede schrijver.
Zeker. Daarna, toen ik een beetje puberachtig was, werd het Jan Wolkers. Want dat was een rauwe schrijver. En wat later, hij heet Arthur Jarpin. Een hele, ja, toch wel intellectuele schrijver. Cool. Maar het boek bijvoorbeeld van Diane Lebax, waar zij de zilveren griffel voor heeft gekregen, is ook een fantastisch boek. Dus als ik jullie leeftijd zou hebben nu, dan zou ik inderdaad kijken naar de schrijvers van Curaçao. En het hele mooie is, eigenlijk alle schrijvers of een heleboel schrijvers van Curaçao hebben meegewerkt aan dit prachtige kinderboekweekgeschenk. En daar staan verhalen in die echt bedoeld zijn voor kinderen. Maar wat het leuke nou is van die verhalen die bedoeld zijn voor kinderen, is dat er altijd in een kinderboekenweekgeschenk zit altijd een boodschap. Nu is de boodschap natuurlijk van wat wil ik worden? Maar als je het boek doorleest, staan er zoveel levensboodschappen in van eigenlijk hoe wil ik groot worden? Dus dat is wat wil ik worden? Maar dat is ook wat wil ik geven aan de wereld om me heen? Aan de toekomst. Wat wil ik ontvangen? Wat verwacht ik? En wat heb ik nodig om te willen worden wie ik ben? En dat is, vind ik, het mooie aan met name kinderboeken, dat die veel meer een boodschap in zich hebben dan de thrillers die ik dan maar schrijf. Die zijn wel hartstikke spannend en ontzettend leuk om te lezen. Maar daar zit niet die boodschap in die je bij kinderboeken hebt. Wat mooi gezegd, heel mooi gezegd. Als je voor één... Oh, wacht. Jawel. Van welk boek dat je hebt geschreven, als het kan, wil je een film over maken? Oh, dat weet ik wel zeker. En eerlijk gezegd ben ik daar ook stiekem al aan het nadenken hoe ik dat zou moeten en kunnen doen. En dat is het laatste boek, Spiegelreflex. En dat gaat over een journaliste die werkt bij Nobo Nobo. Dat is een krant die wij bedacht hebben op Curaçao. Nobo Nobo. En Nobo Nobo werkt met een blogger en een vlogger. Dat zijn de nieuwe vormen van journalistiek bedrijven. En in dit boek loopt de blogger er tegenaan dat er een stewardess vermist is. En eigenlijk ontspint zich een verhaal wat je niet zou verwachten, maar waar een heleboel elementen in zitten die op Curaçao ook aan de orde zijn. En daar ga ik natuurlijk niet te veel over vertellen, want anders is straks die film niet leuk als die er komt. Maar ik moet wel zeggen, hoopie plakken, hè. Jongen, voordat je een film hebt gemaakt, dan ben je een heel stuk verder. Ja, zeker. Als er kinderen kijken die ook schrijver willen worden, welke tips zou je ze dan geven? Oké, dat is, ja, jullie stellen hele mooie vragen, moet ik zeggen. Dank u wel. Zie je dat? Want het zijn vragen met ook weer een boodschap. Hè? Welke boodschap zou je nou willen geven? Altijd jezelf zijn. Nooit je anders voordoen dan dat je bent. Dat moet ik trouwens niet helemaal, dat is niet helemaal eerlijk wat ik zeg. Want ieder mens doet zich natuurlijk wel eens anders voor dan dat hij in werkelijkheid is. Maar een goed verhaal, een goed boek, een spannend boek of een mooi boek, zoals dit kinderboekenweekgeschenk, moet vanuit het hart komen. En vanuit jouw hart. En dat je er ook iets mee brengt voor het hart van een ander. Ja, zeker. Als je voor één dag een personage kan zijn, wie zou je dan zijn? Oké. Nou, dan ga ik een kleine anekdote vertellen. Daar staat Midushi, dat is Daisy. En Daisy en ik, die waren, ik denk dat het 10 jaar geleden is, in Amsterdam bij de inhuldiging van de nieuwe koning. Koning Willem-Alexander in Nederland. En Daisy en ik, die hadden ons helemaal vermomd in het uiterlijk van Willem-Alexander en Maxima. Nou is Daisy gelukkig een mooie vrouw, dus het was niet zo moeilijk om Maxima te zijn.
Maar zij had een mooi oranje jurk en er was een koningslied. En ik had me helemaal in het koningspak gestoken. Dat Oh, was wauw. een militair uniform. Maar het leuke wat er gebeurde is, heel Amsterdam stond op zijn kop. En wij kwamen ons hotel uit waar we zaten, in die kleding van Maxima en Willem, met een bord met het lied wat die dag gezongen moest worden. En de hele pers, van China tot Duitsland, tot Nederland, tot België, 's avonds in Nederlandse programma's, dachten ze dat wij Willem-Alexander en Maxima waren. Oh, En er wauw. waren echt shots in die programma's. Dus en het was zo bijzonder om te zien, als je een dag Willem-Alexander bent, of als je een dag Maxima bent, wat er met je gebeurt. Ik zou hem niet willen, ik wil niet ruilen met hem. Ik zit hier in een hele mooie troon, absoluut. Maar de troonrede is aan mij echt niet besteed, zal ik maar zeggen. Nou, oké. Zekers. Hoe wist je dat je schrijver wou worden? Wanneer kwam je erachter? Wanneer had je het gevoel van, wow, dit wil ik doen? Ja, eigenlijk heel laat. Want ik heb jullie gevraagd mij te gaan helpen, hè, zometeen, bij het voorlezen van een verhaal. Dat komt omdat ik eigenlijk als kind zijnde, kreeg je een beurt in de klas en dan moest je een stukje voorlezen voor de hele klas. Nou, ik weet nog dat ik dat het engste vond van wat je kon doen op school. En schrijven, daar was ik niet zo goed in. Want ik had op een hele vrije school gezeten, waar ik niet aap, noot, mies leerde, maar gewoon, ja, kijk maar hoe je het leert. Dus met schrijven was ik ook niet zo goed. En het kwam eigenlijk toen ik rond mijn 40ste, denk ik, 45ste, dan kom je op zo'n soort moment dat je in een mannelijke overgang zit. Puberteit. En dan stel je je de vraag van, is this all there is? En toen ben ik gaan denken van, kan ik niet eens wat opschrijven? En zo is het gebeurd. Oh, wauw. Nou, ik had gehoord dat we door moeten, dus zullen we... Oh ja, en jij hebt het allemaal goed ook nog door. Dus laten we een stukje gaan lezen dan maar. Maar voordat we dat gaan doen, ga ik wel iets zeggen over jou. Want jij zei net, ik zou heel graag naar de Kleinkunstacademie willen in Rotterdam om te gaan studeren. Omdat je iets wilt doen met actrice, toneel, op het podium. Nou, ik moet je zeggen, jij gaat dat zeker redden. Want de manier waarop jij hier ook de boel samen met jou aan elkaar praat, maar ook de performance die jullie hebben, de uitstraling die jullie hadden straks, is echt hopietop. Het is zo goed dat die kleinkunst, die komt er zeker. Ja, en zoals gezegd, ik vond het vroeger lastig om voor te lezen. Dus ik heb gewoon de secundanten gevraagd, gaan jullie het verhaal even voorlezen? En dan heel goed luisteren. Het is een kinderverhaal, maar er zit een hele belangrijke boodschap in. Jij begint, zei je. Wist je dat er magische vraag bestaat? Ja, een magische vraag. Ik weet zeker dat je nieuwsgierig bent naar wat die magische vraag is. Overal kan je iemand tegenkomen die magische vraag stelt. Als je wandelt door de straten van Punda of Otrobanda, op school of op een verjaardagsfeestje, ook op zondag als je op het strand ligt in Bandabao. Wat is die magische vraag? En wat kan je erop antwoorden? Het is een eenvoudige vraag, maar misschien weet je het antwoord nog niet. Soms kun je de vraag op meerdere manieren beantwoorden en weet je zelf nog niet welk antwoord het juiste is. Ook kun je eerst zeker zijn van je antwoord, maar na afloop tijd toch liever een ander antwoord geven. Nou zeg, wat is die gemakkelijke vraag toch? Waarop het antwoord best moeilijk is. Misschien denk je nu, dat is een strikvraag of misschien wel een raadsel. Nou, de magische vraag is geen grap, nog een raadsel. Het is een heusvraag die je vast en zeker verschillende keren horen zult krijgen. Wat wil je worden als je groot bent? Allicht kan je denken, als ik groot worden, dan duurt nog heel lang.
voordat het zover is, groot zijn. Er zijn nog veel dagen, maanden, jaren. Ik heb nog alle tijd om te beslissen wat ik later worden wil. Nou ja, ook al lijkt het ver, de tijd gaat zeer snel. In een oogwenk ben je klaar met school en moet je een keuze maken. Als het te laat is, moet je hals over kop je hersenen onder stress pijnigen. Zonder rust na te denken wat je wil. Stel dat je je van jongs af aan al voorgenomen hebt wat je worden wil. Later als je groot bent. Dat is wat we noemen een doel voor ogen hebben. Je neemt je iets voor waarin je wil slagen. En iedere dag werk je er een beetje aan. Tot je het op een dag hebt bereikt. Veel vragen borrelen op. Hoe kan ik te weten komen wat ik allemaal zou kunnen worden? Door boeken te lezen, bijvoorbeeld. Of door aan een tante of oom te vragen wat voor werk zij doen. De magische vraag brengt de taak met zich mee om te onderzoeken. Op lange termijn, wat je later allemaal kan worden. Dus is het heel belangrijk om goed rond te kijken, te vragen en nog eens te vragen. Wat je moet doen om te worden wat je wil. Wat je moet leren, op welke school of in welk land. En als je houdt van wat je doet, is hoeveel geld je ermee verdient niet zo belangrijk. Als je maar altijd glimlachend naar werk gaat, met plezier je werk doet en vol goede energie elke dag weer thuiskomt. Luister goed, nu ben ik aan de beurt om jou de magische vraag te stellen. Wat wil jij worden als je later groter bent? Wauw. Dat is het mooie van kinderboeken, verhalen. Er zit altijd die boodschap in. Ik wens jullie een hele goede tijd toe nog deze komende weken. Want het blijft nog even kinderboeken in het middelpunt van de aandacht. Ik vond het heel leuk om bij jullie te mogen zijn. Ook op Facebook. Bedankt. En we zien elkaar wel weer ergens bij een schrijversfestival of zo. Okay. Thank you. Zeker. Hier gaat het voor, hè? Dit doe je voor het applaus. Dankjewel, Wine. En dankjewel, kinderen. De mic even. Ja, shenanga sneki no sega na final di nos atardi. Mita spera ko basanga goza. Público presente basanga goza. Mita spera basanga goza. Nos trata de ambiente. Aha, di lesamento, mita spera bosan tambe na kas, tambe a 30 de ambiente di lesamento bosan muchanang. Lesamento ta hopi importante para cada de nós. E a Mirishina Maduro que deseamos dar feliz tarde e muita não corda. Nota esse man aqui só nos cinculesa inter anya. Passo esse tá bom para cada de nós. Anto Tito, assim que nossa tarde a chega ao final. Anto nos que amamos feliz tarde e até depois. Ayo!